Nee. Wat een vooruitgang. Kijk, zit hier, voorste gat. Kijk, Wat? kunnen we zo afstellen, hoog, laag, verder naar achter. Nee, ja, maar dat gaan we niet doen naar achteren. Kan wel. Kijk, en dan deze duwen hem omhoog. En deze houdt hem dan Naar omlaag. beneden. Maar dit is even voor show, hè, want het wordt nog iets Maken we anders. een luxe model van. Een luxe model. Kijk, die trekt hem omlaag, die doen hem omhoog. En dan blijft hij zitten. Dat is de bedoeling. Ja, dit is de Gompie Trekhout. Een van de 4. Yes. Hé, er is er toch nog één. Waarom is dat? Die gele, dat is de langste. Oké. Dus hij kan nog korter. Wat? Dus hij kan nog korter. Nee, ja, deze zit aan de de minimale maat. Oh.
Zo. Terwijl ik verkouden thuis zat, heeft ons papa weer hard gewerkt. Oh ja, en het was vorige week ook carnaval, dus ik was er niet geweest. Oeps. Gaan we even kijken wat er is gebeurd hier. Oh nee. Wat een vooruitgang. Na zo lange tijd wachten. Grapje, viel wel mee. Draait, jongen. Ho. I love it when a plan comes together. Ja. Benieuwd of dat werkt. Voor als ik achteruit moet inparkeren. Voor de sleepwagen. Hm? Die niet. Oh nee. Kijk. Wauw. Komt dan zo. Maar dan weet ik niet hoe ver eigenlijk. Zo. Kijk. Zie je het streepje? Daar is hij gecenterd. Zo. Dat is hier voor het steltboutje. Wat aan de achterkant zit. Hier. Hé, ik hoor bij iets. Dat is 2. Oh. Nou, moet eigenlijk verder. Maar ze spoelen niet helemaal die laagjes. Zo. Als jij gereden hebt, staan ze zo. Nee. Zo. Wacht. Zo. Zo. Nee, nou is het zo. Oh, zo. Moet ik helpen? Anders ga ik even de uitnodigingen uitdelen in de buurt. Ja, doe maar. Zo moet Oh, ik dat doen. hij doet het al. Oké, tot zo. Joe. Het is weer even gelegen, maar leuk dat jullie weer hebben gekeken naar een nieuwe video. Volgende keer gaat vooral John weer verder met de voorkant. En dan hopen dat jullie dan weer zien.